Anthony Di Lallo, belangrijk doelpunt, belangrijke zege. Ja, belangrijk doelpunt voor het team. Omdat na de slechte prestatie van de vorige week, we moesten echt 3 punten pakken. Omdat Dessel heeft ook 3 punten gepakt. En ja, was echt belangrijk voor het team, voor de vertrouwen, voor de staf, voor de club. En voor de supporter, ik denk ook. Het leek in de eerste helft zo'n wedstrijd te worden die alle kanten uitkomt. Ja, we weten, als we komen hier bij White Star, is het altijd een moeilijke wedstrijd. Eerste helft was een beetje een fysieke wedstrijd. En dan hebben we een beetje geluk. White Star heeft een rode kaart gekregen en er was een beetje meer ruimte voor ons. Dus we kunnen meer combineren en we scoren de doelpunt. Meer ruimte. 10 tegen 11, niet altijd een voordeel, maar het doelpunt valt op een perfect moment, denk ik. Ja, omdat White Star moet ook punt halen. En dat is een team, ook met 10 man, ze blijven werken, ze blijven spelen. Dus het was echt moeilijk. De doelpunt kwam goed. En alles was echt goed voor ons vandaag. Anderzijds, ook in de eerste helft hadden jullie, denk ik, vanuit de omschakeling kunnen scoren. Ja, we hebben een paar kansen. Ik denk Mbouba heeft ook een kans. Sveni, de rector. En we missen deze kans. Maar we blijven werken, we blijven positief. En alles komt goed als je blijft positief. 3 punten tegen een rechtstreeks concurrent zorgt voor wat meer ademruimte. Ja, vandaag was een wedstrijd om 6 punten, niet om 3 punten. Dus het was echt belangrijk om de 3 punten te halen. En we hebben de job gedaan en is goed voor ons. Oké, bedankt.